Assie. Goedemiddag, my own choice. Friends, hier zijn die doodgeboren chubbyken in mijn own insurance. Ja, gelijk van voor en achter. Ik zat gewoon die hond zijn feiten, man. Als mijn zwaarste weer buiten. Net zijn feiten zit, man. Ja, die kunnen niet gaan komen als die feiten is. Ja, ik is van die plaats, die wat die weet die. Ja, gedrukt en getikt tot Bobby plaats uit. Omdat die hond zijn feiten zit, man. Maar zo'n echte plaats, tjing. Zo heb jou die haren van die hond. Die hond zijn feiten zit, man. Zo kan die hond maar zien, lijkie, man. Zal die voorkom hersaf. En dan zet de laken op. Yes. Oh, jou zie. Ja, ik het nou zo. Kijk je. Hij jaar op die plaats is toen moet je zo. Toen moet je zo zitten. Ja, dat is vanaf is het zitten. Snap jij? Hij skaap. Ja, ik heb toch skaap. Skaapbol getup. Hé, mooi zit ook die hond in. Oh, jou zie. Annie Cooper. Jou gaan, spins. Die hond zo feit wil ik aan zitten, man. Ik heb net mijn blauwe overal vandaag aan. Jullie echt hardloop nou hier achteraan. Dan sta ik nog van anders ook zo snel. Hier val ik. Ja. Ik kreeg een val. Jongens, wat is dit zo waddy? Ik ga echt skubben, wat is die? Wat is wat? Deze moet was. Na die feit. Zal jij moet was. Heb ik jullie net wijs? Je dacht hier waar de haren wil schieren, die verstof komt naar Ziza toe. Ik zet hem in met die schaapscheer. Jou loop. Ik zal het stap voor stap verduidelijken. Yes. Jullie kun je prachtig like die hond. Zijn system. Hier kwam oorzaakbaar toe. Op die vatting. Annie Cooper. Jou gaan spins. Alle mannen wat wil feiten aan kom naar Ziza toe. Die prachtig zit ook die hond in. Die verstof als maar hier komen is duidelijke kindertjes. En dan vind je feit wel en die feit ook van mij inzet. Die feit van mij gaat er ook inzet, jong. Als je was verstof in buiten, jong. Die hond wil ook maar een spaatzak aan toe komen. Op je vatlijn. Jullie moeten gaan zien de dag het alles wat mooi is als lief voor jullie. En I thank you.